5 minuten later dan gewoon heb, hè. Je dat ook niet aan de hand hebt, hè. Godverdomme, wat is dat nu weer? Het is toch weer die week geleden. Ik heb niet van de rust nog 4 zijn maar gegeven. Wat? Nee, wat doe wel. Nee, dat is werkelijk. Nee, dat is, wat? Dat is telefoon, hè. Wist je dat wel? Hallo? Meneer Kers? Het is, Krijs. Jespers? Wie? Jespers van televisie. Maar ik kijk er niet aan de televisie. Ik ga er door Copa van. Ja, ik maak alweer een uiterst succesvolle reeks over vergane glorie. En als u het goed hebt, bent u een vergane glorie. Ja, dat klinkt bedankt, hè. Ik weet in mijn dossier firmy Kers opgeslagen, wordt hij verrassend verloren van een Vicky White